Volgens het draaiboek krijgen we nu bezoek. En niet van de eerste de beste. Hij was 4 seizoenen lang te zien in de serie Divorce. Komt het dan wel echt af, Bo? Ja. Ja, nee, dit keer wel. Echt waar, dat beloof ik. Hij had een rol in de speelfilm Alles is Liefde. Voor wie zijn die mooie bloemen? Voor de slachtoffers. Opdat we nooit vergeten. Er was vooral ook Pim Fortuyn in de film Over diens leven. At your service. Veel te doen was er over zijn rol als Stanley H., die zich van een kleine crimineel ontwikkelde tot een geducht drugshandelaar. En die zich destijds tot verbijstering van de natie op zijn onderduikadres liet interviewen door Sonja Baren. Delen van het land, een recidivist en een gangster. Maar wat mij vooral is bijgebleven is zijn schitterende rol in Suskind. De bioscoopfilm over Walter Suskind. Wir worden vom Rat aangesteld om hier die Leitung te... De bioscoopfilm over Walter Suskind, lid van de Joodse Raad, die een gevaarlijk dubbelspel speelde, waardoor hij honderden kinderen redde van transport naar een van de concentratiekampen. Dan heb je dit allemaal op je erelijst staan. En toch kent iedereen je dan vooral als deelnemer van Wie is de Mol. Doe je zoveel, speel je zoveel opmerkelijke rollen die ook opvallen. Ja. En dan zeg ik Jeroen Spitsenberg, Wie is de Mol? Ja, dat Is dat niet de tragiek langzamerhand van acteurs? Dat je het mooiste werk kan leveren, maar dat mensen je toch daarvan herkennen? Nou, zo wil ik het liever niet zien. Ik denk eerder van, het kan voor hun ook een uitnodiging zijn om eens naar het toneel te komen, naar het theater. Of andere mooie dingen op film te zien. Ja, voor mij blijf je altijd de hoofdrolspeler in Suskind. Ja. Ik vind dat een van de meest formidabele dingen die je ooit gedaan hebt. Snap je dat of niet? Nou, dank in de eerste plaats. Nou ja, het is een film met heel veel impact. En het is een film die veel mensen niet onberoerd laat. Dus dat begrijp ik wel. Ik krijg het vaker terug. Ja. Een carrière onder een heel goed gesternte. Want volgens mij, in de eerste film waar je aan je meedeed, De Tweeling, die kreeg al meteen een Oscar-nominatie. Klopt. Ja, het kan minder. Ja. Nu zit je bijvoorbeeld in een successerie als Oogappels, die Ja. helaas stopt. Is dat afscheid nemen? Dat is bitterzoet. Want we zijn natuurlijk vergroeid met onze rollen en ook met elkaar als ensemble, waarin we die hele familie uitbeelden. Het is dubbel, want je moet ook altijd in de gaten houden, ben je op een gegeven moment uitverteld met je verhaallijnen. Maar ja, het publiek groeit ook met ons mee, dus dat is wel bitterzoet. Ja. Maar je krijgt zelden de kans om jezelf in een rol te zien ontwikkelen. Eigenlijk wel. Ja. En dat dingen ook een wonderlijke parallel lijken te hebben soms met onze eigen levens. We voeden allemaal kinderen op, we maken allerlei dingen mee in het leven. En dat, ja, die scripts die gaan daar natuurlijk ook echt over. Ja. Hoe fanaat je in dit vak zit, wordt voor mij geïllustreerd door het feit dat je voor het jaar van Fortuyn bereid was om een half jaar kaal door het leven te gaan. Klopt. Maar dat was het waard? Nou, dat was het meer dan waard. Sterker nog, het was een voorwaarde voor mij. Want je kunt wel een kaalkop toepassen, zo'n siliconen prothese. Maar dat gaat ontzettend zweten en plakken. En ik vond het ook wel mooi om hem daarin zo dicht mogelijk te benaderen. Ja. En daar kreeg je een gouden kalf voor de beste rol in de dramaserie. Klopt. En dan ga je nu, tot mijn niet geringe verbazing, Cyrano spelen. Ja. Ik heb nog Cyrano gezien met Guus Hermes. Echt waar? Toen was jij volgens mij nog niet eens geboren. Ik ben bang van niet. Nee. En dat maakte een diepe indruk. Ja. Maar het is niet per definitie een stuk wat meteen een groot publiek aanspreekt. Nee, en dat is jammer, want ik denk dat het alle potentie heeft om een heel groot publiek aan te spreken. Omdat het is een niet voor niks een klassieker. Het is een prachtig toneelstuk wat zo tragedie en comedie in balans houdt. Er is ongelooflijk veel te lachen. Het is poëtisch, het is romantisch van aard. Mensen verlangen naar elkaar, maar krijgen elkaar niet. Maar het gaat ook over de onvolmaaktheid eigenlijk van de liefde en van onszelf. Ja. Cyrano is een briljant dichter met groot gevoel voor humor. Hij is stiekem verliefd op zijn nichtje Roxane. Maar ja, door die enorme neus durft hij haar niet te benaderen. Daardoor valt Roxane niet voor Cyrano, maar voor Christian. En die Christian is veel minder verbaal begaafd dan Cyrano. Maar Cyrano komt hem te hulp, schrijft namens hem de mooiste liefdesteksten. Gevolg, Roxane denkt, die Christian heeft werkelijk alles in huis. Het is het begin van een hele serie even tragische als komische ontwikkelingen. Als je een gemiddeld iemand roept Cyrano, roepen ze neus. Ja, Gaat dit met neus? dit gaat zeker met neus. Met een enorme neus. Ja, als je een klassieker speelt, moet je hem ook recht doen. Ja, maar, dat de neemt- goed uitziende Jeroen wordt dan lelijk gemaakt. Daar komt het eigenlijk op neer. We willen Ja. graag zo naar je kijken. Dan krijg je dit, maar met neus. Met neus. We hebben een klein beeld even van de eerste dag dat jullie bij elkaar kwamen. En wat dan meteen opvalt, dit is een megacast. Want Totaal. jullie zijn ermee aan de haal gegaan, volgens mij, met dat stuk. Ja, en hoe? Nou, daar ga je al. 10 acteurs, een enorm decor. Er vindt
zwaardvlechten, dus echt schermen in plaats. Prachtige decors. Er is live muziek, dus er wordt gemusiceerd door acteurs en ook meerstemmen gezongen. Dus het is in alle opzichten een ambitieuze productie. Ja. Kan je zo ver gaan met zo'n klassiek stuk? Het is 1,5 eeuw oud ongeveer. Ja, Hè? ja. Die Edmond Rostand heeft verder ook volgens mij niks zinnigs geschreven, behalve dit. Niet wat de tand destijds zo goed heeft doorstaan als Cyrano. Zeker niet, nee. Nee. Het is een stuk van de eeuwigheid, hè, in wezen. Ja. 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 Première over 2 weken. Dat klopt, ja. Dat schiet aardig op. Dat schiet aardig op en je voelt, er is een soort heel dubbel aangenaam gevoel. We kunnen niet wachten op publiek. We hebben ongelooflijk veel zin om dit met grote zalen vol mensen te delen. Tegelijkertijd zou je altijd willen dat je nog een paar weken langer kon repeteren en kon fijnslijpen. Het is gewoon een heel spannend proces. Ja. Dan lees ik overal, maar dat kan ook zijn omdat het noodzakelijk is om het publiek te trekken, droomrol. Dat is wel Jeroen waar. vindt dit droomrol. Ja, dat heb Wat ik gezegd maakt dit en een dat- droomrol? Dit speelt al een jaar of 20 in mijn hoofd. Toen heb ik er voor de eerste keer kennis mee gemaakt. Ik bedoel, echt als acteur, dus niet als kijker alleen. Ik kende natuurlijk de films. Maar kon ik voor de eerste keer met het materiaal werken. En toen dacht ik, als ik dit toch eens in zijn geheel zou mogen doen... want het is, wat ik net zei, tragisch, het is komisch... het is virtuoos in taal, in schermen. Maar het is ook... het is poëtisch en het is een beetje somber. Ik vind het een hele mooie mengelmoes van allemaal kleuren. En die vind ik vrij uniek voor zo'n toneelrol. Daarom wilde ik dit heel graag al heel lang doen. Ja, om de breedte van je spel van dit moment nog eventjes gestalte te geven... zit je ook in Haantjes op Netflix Ja. nu. 4 vrienden die worstelen met zich een positie te vinden in deze tijd. Zeker, er gaat er iets minder poëtisch aan toe. Er is minder poëtisch. Vrouwen winnen veel, Ja, heersen. ook wel eens verfrissend. Ja, en daar kan je in vinden. Daar kan ik me zeker in vinden, Ja. als het fictie betreft. Ja, en je bent recentelijk weer vader geworden. Ja, dus je correct. moet ook een souplesse in geest hebben nu. Dat langzamerhand. helpt altijd, zeker Ja. als acteur, maar ook als vader. Een bepaalde bewegelijkheid, geestelijk, is handig. Ja. Het blijft een onzeker vak, hè? Moet ik allemaal weer herhalen. Ik zei net, de mail moet komen, de telefoon moet gaan. Ja. En zeker nu met een gezin, met inmiddels 3 kinderen... denk ik, nou, het is nogal een verantwoordelijkheid, meneer Spitsenberger. Dat klopt, meneer Nier. Nou ja, ik heb het altijd zo gezien. In die zin is mijn ambitie ook wel een beetje uitgekomen. Toen ik naar de toneelschool ging, dacht ik wil het liefst een zo interessant mogelijke, maar ook brede carrière. Ik zou film en televisie willen doen, ik wil theater doen... maar bijvoorbeeld ook waar het kan lesgeven of eens een keer een luisterboek inspreken. Ja. En al die dingen zijn ook allemaal op mijn pad gekomen. Ja. En ik heb zelfs het geluk dat ik ze mag afwisselen. Dus dat is heel inspirerend ook. Ja. 3e kind van 2 weken nu. Ja. Dus het levensgeluk is wel daar. Het levensgeluk is daar, de moeheid zit ook wel snor. Ja. En nu die neus nog. Ja. We houden je in de gaten. Dank je wel.